Welkom bij deze instructievideo voor de Takeuchi TB260R. In deze video leggen we u uit hoe u de machine bedient. Maar eerst geven we een paar veiligheidstips. Op een bouwplaats of werkterrein kan lawaai voorkomen. Zorg daarom altijd voor gehoorbescherming in de vorm van oorkappen of oordoppen. Draag bovendien te alle tijden werkschoenen met stalen neuzen. Controleer voordat u in de machine stapt of er geen voorwerpen achter, voor of onder de machine liggen die schade kunnen veroorzaken bij het wegrijden. Check ook op olielekkages en of de spie van de snelwissel goed vergrendeld is in het systeem. Zo voorkomt u ongelukken tijdens uw werkzaamheden. Dagelijks onderhoud is belangrijk om uw machine in topconditie te houden. Deze machine is uitgevoerd met een automatisch smeersysteem. Dit systeem smeert alle draaipunten van de giek. Wanneer uw machine niet is uitgevoerd met een smeersysteem, dan smeert u de draaipunten met de hand, zoals hier te zien bij een andere machine. Brandstof toevoegen aan de TB260 kan op twee manieren. Via de vulopening of met behulp van deze brandstofvulpomp. Controleer ook dagelijks het niveau van de hydrauliekolie. Strek voordat u dit doet eerst de giek. Het rode bolletje moet tussen de twee rode strepen staan. Check iedere dag of er voldoende koelvloeistof in uw machine zit. En tot slot adviseren we om iedere dag de motorolie in de machine te peilen. Zorg dat u niet uitglijdt. Houd bij het instappen de graafmachine dus altijd op drie contactpunten vast. Draag tijdens het bedienen van de machine altijd de veiligheidsgordel. Zorg er bij het starten voor dat de veiligheidshendel omhoog staat. Laat de motor voor gebruik eerst even voorgloeien. Draai hiervoor de sleutel linksom. Wacht enkele seconden en start daarna de machine door de sleutel rechtsom te draaien. Voordat u de graafmachine kunt gaan bedienen, moet u eerst de veiligheidshendel naar beneden klappen. Gebruik de hendel rechts in de cabine voor het bedienen van het dozerblad. Zorg ervoor dat het dozerblad omhoog staat voordat u gaat rijden. Dit om schade te voorkomen aan de machine en het wegdek. Om de machine te verplaatsen gebruikt u de bedieningshendels. Druk de hendels gelijkmatig naar voren om vooruit te rijden. Druk de hendels gelijkmatig naar achter om achteruit te gaan. Door de ene hendel iets verder naar voor of achter te duwen dan de andere kunt u naar links of rechts sturen. Om de machine op de plaats te draaien bedient u de ene hendel naar voor en de andere naar achter. De machine heeft twee rijsnelheden. Om sneller of langzamer te rijden drukt u op de schakelaar aan de achterzijde van de rechter joystick. Met de linker joystick kunt u de bovenwagen naar links en rechts bewegen. Door dezelfde joystick naar voor en achter te bewegen bedient u de lepelsteel. Met de rechter joystick bedient u de bak en de giek. Beweeg de joystick naar links en rechts en de bak zal in en uitgaan. Om de giek op en neer te laten bewegen duwt u de joystick naar voor of achter. Wilt u de giek laten zwenken? Gebruik dan het voetpedaal aan de rechterzijde van de cabine. Om van bak te wisselen doet u het volgende, druk met de hak van uw rechtervoet op de ronde knop op de vloer van de cabine. En druk tegelijkertijd op de schakelaar aan de achterzijde van de linker joystick. De spie van de snelwissel zal nu opengaan. Nu kunt u de bak loskoppelen van de lepelsteel en een andere bak aankoppelen. De snelwissel sluit automatisch als u de schakelaar en knop weer loslaat. Na uw werkzaamheden drukt u het dozerblad en de bak tegen de grond. Zo zorgt u ervoor dat de machine stabiel geparkeerd blijft staan. Zet hierna de motor uit door de sleutel uit het contact te halen en stap vervolgens op een veilige manier uit.
Tot zover de instructievideo voor de Takeuchi TB260. Voor een meer uitgebreide instructie verwijzen we u door naar de instructiehandleiding van de machine. Vond u deze video nuttig? Vergeet dan niet te liken. En abonneer op ons YouTube-kanaal als u meer van dit soort video's wilt zien. We wensen u veel werkplezier.